Cosmo Trucks had uitstel van betelling onvregen. Om welke bedrag het gaat is net bekend. Cosmo Trucks had vestigings in het hele land, ik in Ljouwert, Balzert, Sint-Anne en Tjerreveen. In totaal werken er 55 mensen. De bregen in de Ausludiek moeten beter onderhouden worden, vindt CDA Tweede Kamerlid Sander de Rauwe. Juist weer voor de 4e keer dit jaar een lange file vanwege een storing in een van de bregen. Verleden jaar waart het verkeer haast een week lang omlaat. De boordkaartjes van rederij Doeksen kost je liekevolle als voor de stuntprijzen tot de veerbootenoorlog met de EVT, zei directeur Melles van Doeksen. De partij Friese Koers beweert dat de prijzen maar 100% omheeg gaan binnen. Directeur Melles van rederij Doeksen vindt dat populistisch geraas. Uit een proef van boerenvereniging De Noordelijke Frieske Wouden komt naar voren dat de gasopbrengst bij boppengroens uitrieden heger is als bij orenmethodes. Boppen dat is het gas griener. De boeren vinden dat het wetenschappelijk onderzocht worden moet. Joen en vannacht buien. De wind komt uit het westen en het is om de 10 graden heen. Morgen wordt het 17 graden. Er is er nou en dan zinnen, maar er ben ik een protte buien.